Yo, hallo allemaal en leuk dat jullie kijken weer naar een nieuwe video van Last Nerd. En vandaag is er wat gebeurd. De Destroyed Convoy. Eindelijk is hij weer terug. Back. De vorige keer, toen hij er was, lag er een minigun. Ik weet niet of jullie al video's ervan hebben gekeken. Misschien, waarschijnlijk wel. Maar ik ook. En het schijnt dat er een mechanische robot ligt. En een soldier met een gehakte vinger eraf. Gewoon zo. En die kun je gebruiken voor een geheime kamer in Bunker Alpha. Heb ik gehoord. Dat is ook wel creepy, want ik ben er echt nog nooit geweest. Kijk, dat bedoel ik rechts op. Sorry hoor. Zo'n scheid project splitter. Nou. Ja, als jullie zien heb ik ook een hele lege outfit en alles. Nog wat aan. Daar ben ik zelf heel blij mee. Heb ik gevonden in... Helaas niet kunnen streamen. Maar die heb ik gevonden in Blackboard PD. Oh, Bunker Documents. Niet. Wauw. Het blijkt dus dat het niet heel veel waard is. Kijk, er ligt gewoon een trader. On the ground. Foei. Foei. Stomme stinkzombies. Oké, dat boeit me echt helemaal niks. Misschien heeft hij wel. Stikt hij gewoon van de dode mensen. Nou, het begint lekker. Maar het bleek ook dat er een Francis Giant rondloopt. Raider die heeft meegeholpen met het gevecht. Wat hebben we nou echt niks aan? Deze heb ik wat in van zo. Ik zit nu helemaal in de zonnekop. Ja, lekker voor je. Dit is een mega goeie loot. Kijk, dat is mijn eerste stap. Ja, onderop moet je... Er ging ineens een raar muziekje af, maar goed. Misschien wat spannend werd of zo. Oh nee, wacht, van hem natuurlijk. Nee. Minigun! Oh. Oh yeah, aha, oh yeah. Maar het fucking... Zo, jeez. Doe een tering, Mogol.
Gewoon een minigun. Jongens, dit is echt amazing. Gewoon een minigun. Oké. Jeet. Jezus. Allemaal fucking nee. Ja, oké, mijn minigun is wel bijna. But I don't care about it. Ligt het aan mij? Zijn het nou al fucking slechte rijders? Jeet, loop ik Kom maar de zombies. Het is daar gewoon een slagveld met al die kruisjes. Gewoon jeet. Wat heeft hij mee? Ah, kijk eens, kijk eens, kijk eens. De Cutfinger. Jeet. Oké. Dit wappert me. Dit. Voor dit. Want daar heb ik een stuk of 10 van zo. Cutfinger. Ik ben nou een echte militair met een motherfucking minigun. Jeet. Jeet. Kom op, motherfuckers. Als een stomme rotsoldaat probeert me aan te vallen als zo'n golische andere rotraider. Gewoon zo. Dat heb ik toch al gedaan. Zien donker afval. Ik heb nu Cutfinger. Maar you have to need the skill true friend. Ik kan wel eens bukken. Oeh. Oké, het lijkt al goed. Dit was het dan al. Ik heb gewoon letterlijk jeet. Minigun. Deze rare zombie. Deze rare fokker. Deze. Was bijten. Die zat lekker bij hem. Deze Mongolische zombie die daar ligt met zijn reet omhoog. Als het staat. Die wilde deze helemaal weghalen. Ik loop wel even een rondje. Ja, ik kan niks zien. Gewoon een fucking minigun. Jeet. Ik hoop dat dit nog een keer gaat komen. Ik heb dit gewoon in 8 minuten helemaal leeg gehaald. Oh nee, wacht, dat komt door dat liedje waar omdat er zoveel diksar al die zombies aankomen. Rennen ze de pielen. Gewoon zo. En dan kan ik wel Bunker Bravo aanknallen, die helemaal, die gasten daar aan het begin. Gewoon zo. Hey motherfuckers! En dan. Oh, dat was wat. Event. Jeet. Gokken. Glolala. Even niet mijn hoeveel dingen. 22, letterlijk 21 nu. Ja, boeien.
daar lag dus wel een minigun achter. Of naast die enorme robot. Hoe de hel kun je... Ja, oké. Je hoort dat enorme geluid van die minigun. Dat snap ik best. Hoe ziet mijn pistool er trouwens uit? Dat is wel fantastisch. Ja, kijk, weer die pistool. Stoute zombie. Zombie. Zo toch allemaal. Zombie. Poef, poef. Als er iemand gaat me aanvallen zo. Ik pak een minigun. Die gas gaat helemaal naar de kloten. Sowieso de Skull Crusher. Hier pak ik nog van. Knallen op de map. Niks. Letterlijk geen floater bleaching. Burn to hell. Yeet. Terwijl geen drinkbaar, maar goed. I don't care. I'm a pretty good soldier. Ja, 19 man. Ik kan nog mega goed meevliegen. Ik ga ook nog proberen om naar de Crooked Creek Farm te gaan. Kijk, ik 3 sterren. Waarom staat er dan oranje? Waarom staat er allemaal oranje bij? Daar klopt helemaal niks van. Liever dan ik Crooked Creek Farm. Blackport Speedy. Dat was eigenlijk mijn bestemming. Maar toen dat die Destroyed Convoy kwam, dan denk je natuurlijk, ja, dan ga je toch niet naar de Blackport PD, omdat je daar denkt alles al hebt geloot of zo. En dan ga je toch voor die minigun. Als je voor die... Wie gaat er kiezen? Dus Destroyed Convoy of Blackport PD? Laat het even weten in de comments. Makes sense. Oké, goed voor je. Want kijk, 18 van die dingen. Hier zit heel veel pions tussen. Nieuw. Kef. Oh, je wef. Jeet. Ik kan nog zo meteen even een beetje drinken of zo. Deze patas. Een beetje op de slokken. Vers piezen. Ik ga zo meteen even lekker douchen. Hier ruik ik lekker een geur. Kijk, ik heb het nog een beetje. Wacht, als het daar weer ligt. Waar is dat van nou?
op. Bokken. Miauw. Eigenlijk heel graag die kutving. Ja, ik weet even niet hoe je dat zegt. Excuses. Alvast. Dan ga ik even douchen. Take shower. Wel kan nog thirsty zijn. Opbokken. Had ik trouwens nog ergens voedsel liggen? Even kijken. Nee, dat is voedsel. Alcohol. 5 pennetjes, hoeveel alcohol heb ik? Of toch? Blaf. 03008. Nee, ik ga gewoon naar het bunker toe. Waar stond het? Ik neem voor de zekerheid even die kaartdienst mee. Want ik weet het niet. Minigun, checken de weg. Minigun. Pistool. Beddenpoepens. Wacht, kan ik ook niet even wat extra... Teflon-lines. Kan ik ook weer extra meenemen? Zou je die damage verlagen? En de jas. Ja, wat even. Die kan ik al lang af hebben, zo. Hallo, Bolts. Hallo. Hier, weer. Dood, dan ga ik wel lekker dood of zo. Ik kan doen anything voor je. Heb ik nou echt nergens voedsel neergedonderd of zo? Joep. Deze moet ik meenemen. En deze. Oh ja, hier liggen die bannetjes. Nee, niet. Geen niks voor doen. Die bot kan mij van nou even niks doen. Jawel, ik moet hebben. Oh, hier had ik zijn gewoon. Stik er in je eten. Oh, ik moet de fucking 23 hebben. Oh ja, 10. Dus ik heb hem vergeten, joh. Hup, erin. Oké, heat. Ja, ik moet dan voedsel doen. Ja, ik ga wel eerst even naar de bunker en dan zie ik al even. Hoi, hier. Mag ik gaan? Ja.
lukte dit wel een beetje een eeuw. Dat vraag ik me wel af. Oh, koud. Ik heb net niet genoeg. Ja, het spijt me jongens. Maar dit is dan het einde van de video. Ik hoop dat jullie genoten van deze video. Plus de Destroyed Convoy loot en plus de minigun. Ik zou zeggen, tjallas, like of abonneer. Tot